Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Curaçaose regering heeft de noodwet met 90 dagen verlengd. Dat zei minister-president Gilma Pik-Pisas vanochtend tijdens een persconferentie. Met de noodwet kunnen er maatregelen worden genomen bij de bestrijding van de crisis die is ontstaan door de coronapandemie. Volgens Pisas zijn er inmiddels op Curaçao veel mensen gevaccineerd, maar is er nog steeds een risico dat het virus zich verspreidt. Verder gaf hij aan dat de medische sector is uitgeput. Als gevolg daarvan zijn alle coronamaatregelen op Curaçao met 3 weken verlengd tot 24 september. Dat betekent dat de avondklok nog 3 weken geldt tussen middernacht en 4:30 ochtends, dat er geen activiteiten met meer dan 100 personen zijn toegestaan en dat dansen niet is toegestaan en het afspelen van harde muziek. De minister van Onderwijs en Cultuur, Sitri van Heidoren, heeft gezegd dat in 2022 er geen grote carnavalsoptocht gaat plaatsvinden. Dit is een gevolg van het feit dat nog steeds niet duidelijk is of op dat moment er veilig carnaval kan worden gevierd. Dat zei Van Heidoren. Ook zal er geen grote inkomst van Sint-Nicolaas zijn, waarbij kinderen de Goedheilige Man op het Blionplein kunnen verwelkomen. Als er groepen zijn die het virtueel willen vieren, dan is dat geen probleem. De overheid geeft geen geld voor de aankomst van Sint-Nicolaas. Verder gaf hij aan dat Simandi Cultura doorgaat, maar op een aangepaste vorm. Dus geen publieke activiteiten, maar aandacht op scholen voor de verschillende aspecten van welzijn en gezondheid. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de luna para viernes voor die setor de mente te cu setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na el momento que você comini abo. Van het Caribische Orgaan voor Hervorming en Ontwikkeling, het COHO, kreeg vorig jaar kritiek vanuit Nederland van de Raad van State en vanuit Curaçao van de Raad van Advies. Op basis daarvan is een nieuwe versie van het COHO ontwikkeld, onder leiding van staatssecretaris Raymond Knops. Morgen praat Javier Silvania, de Curaçaose minister van Financiën, in Nederland tijdens een vergadering van de Rijksministerraad over deze nieuwe versie van het COHO. In een interview hierover zei hij tegen de Nederlandse radio-uitzending Nieuws BV dat Curaçao niet akkoord kan gaan als er niet flink wat wordt aangepast in het Caribisch Orgaan. Parlementariër voor de MFK, Eduard Braam, stapt naar de rechter om zijn naam te zuiveren. Hij was beoogd minister van Justitie, maar trok zich terug toen bleek dat hij niet door de screening zou komen. Als gevolg daarvan stapt hij naar de rechter omdat hij niet eens is met de regels rond de huidige screeningswet. Eerder werd al bekend dat Ramon Chong, beoogd minister van Economische Ontwikkeling, ook naar de rechter stapt in hetzelfde geval. Hij wilde minister van Economische Ontwikkeling worden, maar kwam niet door de screening. Er gelden zware veiligheidsmaatregelen op 8, 9 en 10 september op Curaçao. Zo is er onder meer een droneverbod boven de rechtbank en boven de politiecellen in Barber. Het heeft allemaal te maken met de zaak tegen Chavil Paris, een 30-jarige man uit Sint Kitts en Nevis.
Hij werd vorig jaar veroordeeld tot levenslange gevangenisstraf na de moord op 3 verschillende personen. Paris is in hoger beroep gegaan en die zaak wordt begin september op Curaçao behandeld. Enkele weken geleden vond er al een gecoördineerde actie plaats tegen illegale werknemers in de bouw. Gisteren werd er gevolg aan gegeven en er werd onder meer gecontroleerd bij 2 plekken op Bluebay Resort, op een bouwplaats in Piscadera en bij de renovatie van een hotel op Plaza Brion. In totaal werden er 25 mensen aangehouden die niet de juiste papieren hebben op Curaçao en daarmee ongedocumenteerd zijn. Zij zijn voorlopig vastgezet en de zaken worden verder onderzocht. Opmerkelijk is verder dat op het moment dat de politie op Plaza Brion aankwam, een groot deel van de werknemers direct begon weg te rennen. Mooie plaatjes vandaag in de krant over de ontwikkeling van het Rifgebied. Dat verloopt voorspoedig. Er zijn ontsluitingswegen aangelegd. Het mangrovenbos is verder aangepakt en het is toegankelijker gemaakt voor bezoekers. Op die manier ziet het eruit als een mooie plek in het centrum van Curaçao. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.